Ik heb een gedicht gekozen van René de Clercq, 1877, 1932. René de Clercq was een heel Vlaamsgezinde, anti-Belgisch, maar zeker ook sociaal bewogen. Dichter en componist en hij schreef altijd gedichten vanuit zijn Vlaamse overtuiging. Hij werd in 1920 veroordeeld wegens zijn rol in het activisme en week uit naar Nederland. Omwille van zijn Vlaamse overtuiging, omwille van zijn rebellische houding, wil ik graag een gedicht brengen. Niet elk, met elke deen. Niet met elke deen. Sluit niet tegen uw geweten om de macht een slecht verbond. Die uit elke teil kan eten, is de echte hond. Die naast elke knie kan knielen, geeft een slavenaard. Slechts een volk van hoge zielen is de vrijheid gaven waard.